zegt Jetty, mijn zeekapitein, maar ook mijn zeekapitein. Inderdaad, een tweetalige versie van mijn zeekapitein. Een vriend van mij die goed bevriend was met Lucy Loes. En dat was natuurlijk een icoon in België. Zeker bekend de koningin van de vissersliedjes. En die had inderdaad Mien Zeekapitein. En dat liedje heb ik natuurlijk ook voor de West-Vlamingen ingezongen. Omdat ik natuurlijk heel erg ook in Vlaanderen optreed. En dan vond ik het liedje zo leuk dat ik dacht van nou, ik moet het gewoon ook op z'n Hollands gaan schrijven. En het kon niet helemaal vertaald worden, maar achteraf denk ik van, is ook niet zo belangrijk geweest. Als het maar om de sfeer gaat, het gevoel van de zee, de zomer. Nou, het komt natuurlijk allemaal prachtig uit. Dat nu het zonnetje zo lekker schijnt. Dus dubbel feest zou ik zeggen. Ja, en dan meteen vandaag in Breskens met de visserijdag. Ook dat nog. Nou, het komt het helemaal goed uit, hè. Ik kreeg al meteen inderdaad een opmerking. Ah, dat pak van jou, dat past helemaal bij vandaag. Inderdaad, het heeft alles te maken met de zee. En ik ben zelf ook gek op de zee en op vis en alles wat eromheen zit. Dus, is dat waar je inderdaad ook de vakanties doorbrengt, op zee? Ja, het liefst wel, ja. Het liefst aan zee. Dit jaar had ik er helaas geen tijd voor. Want ik was eigenlijk te druk in de weekenden bezig met alle entertainment. Ik sla het een jaartje over en ik ga volgend jaar proberen. Hier nou een heel jaar geen vakantie voor Jetty Paletti? Ja, inderdaad. Een heel jaar geen vakantie voor Jetty Paletti. Maar geen probleem hoor. Aangezien ik door de week toch ook bezig ben met de liedjes verzinnen en maken, is dat natuurlijk hartstikke leuke bezigheid. En in het weekend moet je dan toch weer optreden om de mensen te vermaken natuurlijk. Hè.